Hoi allemaal, leuk dat jullie weer kijken. Vandaag heb ik weer een filmpje voor jullie, namelijk de boekenkasttour. Dat heb ik gisteren was het, ja, heb ik gisteren geopperd op Twitter en op Instagram. En ik kreeg daar meteen een hele leuke reactie op van ja, doen. Dus ik dacht, ja, ga ik doen. Dus ik ben het trapje ingeklommen en heb mijn boekenkast gefilmd. En ik hoop dat de video's gelukt zijn, want daar baal ik een beetje van. Ik kreeg net een melding dat het niet lukte. Maar goed, dat is niet jullie probleem. Sorry dat ik een beetje schor klink, want ik ben een beetje verkouden. Ik heb een beetje last van mijn keel. Dus eigenlijk vind ik het praten helemaal niet zo fijn. Ja. Kijk gezellig mee. Er is niet heel veel veranderd voor mijn gevoel sinds vorige keer. Maar er zijn gelukkig genoeg nieuwe volgers die misschien nog nooit een boekenkasttour van mij gezien hebben. En anders, ja, blijft het leuk natuurlijk. Wat wil ik nog meer zeggen? Ik ben even mijn tekst kwijt. Het is meer dat ik deze boekenkasttour bewust in drie stukken heb geknipt. Omdat het anders echt een heel lang film zou worden. Want ik heb drie volle billykasten. En ik heb altijd een neiging om flink te praten. Dat blijkt nu ook alweer. Dus ga vooral kijken. Neem een kopje thee. En dit is boekenkasttour deel 1. Dus vandaag beginnen we met de eerste boekenkast. Ik ben helemaal bovenin geklommen. En ja, hier is het plafond. Met elfenvleugeltjes. De bovenste plank is niet zoveel veranderd als eerst. Ja, er staat misschien wat meer bende op. Maar hier staat deel 1 tot en met 5. Tenminste, dit is deel 0. Tot en met 5 van de wet van de magie. Deel 6 heb ik niet, deel 7 wel. Dus ik ben nog niet verder gekomen met lezen. Kaarsen en potloden staan hier. En dan hier staat de aardkinderen serie. Die is wel helemaal compleet. Echt een aanrader voor iedereen die van historische verhalen houdt, die een keertje niet afspelen in de middeleeuwen of, ja, of later. Dit speelt graf natuurlijk in de hopwonerstijd van de eerste mensen. Dus dat vind ik wel super goed gedaan. Het is wel heel erg geromantiseerd en een beetje extreem. De hoofdpersoon is een beetje zo van alsof zij het meest fantastische meisje ooit is. Maar ja, weet je, daar is ook weer doorheen te prikken. Het is in ieder geval echt een aanrader. Nou, plank beneden, hier beneden. Daar staat eerst Percy Jackson's en The Sea of Monsters. Deel 1 heb ik niet, deel 2 heb ik ergens heb ik op Bob.com gewonnen. Vandaar dat het hier staat. Dan Twilight and the Host. En het laatste deel van Twilight staat hier. Dan het Huis van de Nacht serie, deel 1 tot en met 4 in de Nederlandse Omnibus serie. En dan deel 5 heb ik in het Engels. Die heb ik afgelopen jaar bij de Boek Advent Kalender gekregen. Van Lilian. Naast het dagboek van de Gwaisha. Echt, die film is briljant. Ik wil hem echt heel graag zien. Misschien dat ik mijn vriend vanavond maar eerst even overhaal, want oh, zo mooi. Daarnaast staat mijn verzameld werk van William Shakespeare. Een keertje herlezen. Dat lijkt me tof. Naast Kukkel, een kinderboek met illustraties. Dat vind ik wel tof. En daarnaast staat Angels Unlimited. Helaas is deze serie niet verder uitgegeven in het Nederlands. Wel in het Engels. Ik hoop ooit dat ik het Engels nog een keer heb. Een van de delen heb ik in het Engels, want die heb ik in Ierland op tweedehands op de kop weten tikken. En ja, dat vond ik vermakelijk. Het zijn hele dunne boekjes en je bent er zo doorheen, maar het is wel grappig. Gaat even engelen. En of tenminste een meisje dat een beschermengel wordt als ze dood is. Leuk jeugdboek. En daarnaast de Schaduw van de Wind. Die kennen we denk ik allemaal wel. Ook een prachtig boek. Ik ga proberen niet van een trapje te vallen. Daaronder is... Oh, het is hier echt stoffig. Sorry, ik moet echt schoonmaken. Ja, de Harry Potter. Dat is echt mijn ultieme serie, geloof ik. Daartussen staan de kleine schoolboekjes. Ik heb ze zowel in het Engels als het Nederlands. Tales of the Beetle the Bard. Die heb ik niet in het Nederlands. Nog niet, misschien ooit. Naast het Engels lekker bij elkaar geraapt. Want ik heb hem, ja, sinds vorig jaar eigenlijk eindelijk pas compleet. Sommige boeken heb ik ook nog niet in het Engels gelezen. Tenminste, wel gelezen, maar niet deze boeken. Die heb ik ooit geleend van de Biep. Maar mijn vriend heeft ze pas geleden gelezen. Dus ze zijn tenminste al uit de boekenkast verdwenen. Naast de geheimen van de onsterfelijke Nicolas Flamel. Heet volgens mij de complete serie. Die heb ik compleet. Behalve de kleine novel. Die moet ik nog een keer hebben. Superleuke serie trouwens. Met allerlei mythologische en andere verwijzingen. En een uiltje. Hieronder staat mijn
ja, plank met voornamelijk Engelse boeken, want het is niet zo'n hoge plank. Jullie zien hier Shadow and Bone. Geweldig. Hij is net in Nederland verschenen natuurlijk. Ik heb de Engelse. The Fault in Our Stars. De Unearthly serie. Superleuk. Ik heb hem niet in dezelfde uitgave, maar goed. Switched, want de rest moet ik nog lezen. Throne of Glass. Kijk ook ontzettend uit naar het volgende deel. En dan The Lunar Chronicles. Super awesome. Geweldig. Ik vind het echt een super goede serie. Vooral deze twee delen vind ik echt helemaal geweldig. Sisters Red. Ook super leuk. Ook eens een roodkapje lookalike. The Wings serie. Ook heel leuk. Alles is hier leuk. Study serie van Mary V. Snyder. Ik heb het eerste deel in het Nederlands gelezen. En de Beep had de rest van de delen niet in het Nederlands. Dus ik heb ze toen gekocht via Awesome Books, geloof ik. Daarnaast The Wolves of Mercy Falls trilogie. En even de kant schuiven. Deze serie. Dat is de andere serie die misschien nog niet echt populair is geworden, geloof ik. Maar ik vind hem echt heel tof, want het gaat over fairies. Even kijken. Hieronder heb ik eigenlijk mijn Van Gogh plank een beetje. Want hier staat Fallen en Fangirl. Super awesome. Teardrop. En natuurlijk Divergent en Hunger Games. En daarnaast komt mijn City of Lost Souls en Immortal Instruments. Mijn kaartje was even vol. Ik was even vergeten mijn filmpjes van eerder te verwisselen. Te verwijderen. Dus ja, sorry. Maar goed, we waren gebleven. De Mortal Instruments en de Infernal Devices. De serie staat op dezelfde plank als Van Gogh. Dit is ook wel echt mijn plank met... Ah, deze boeken zijn gaaf. Dus vandaar. Eerst dat ik mijn filmpjes een beetje in stukjes doe. Ook deze plank ga ik even in stukjes doen. Dus het zal een knip- en plakfilmpje worden voor het eerst. Dit is mijn nog te lezen plank. Jullie zien dat die overvol is. Ik ga eerst eventjes de voorste boeken bespreken. En daarna pak ik de achterste. Dit zijn de boeken waar ik nog aan het lezen ben. Het is nu 1 juli. Ik had De Tranen van 88 gemarkeerd als in juni. Als deze heb ik gelezen, dit heb ik nog niet uitgekregen. Want het trekt me totaal nog niet tot nu toe. Dus ik heb pauze gehouden om even een ander boek te gaan lezen. Omdat ik bang was dat ik anders echt een tip zou krijgen. En ik moet zeggen, ik ben gisteren begonnen. En ik ben al best wel ver in Het Beste Dat Niet Wijkt. Ik zal ze meteen even wegleggen. Daarnaast staat een dvd. Portia's. Wel voor kan zien. Moet ik nog kijken. Ander boek van de Wiep. Wiep van de boek. Verborgen Universiteit deel 2. Deel 1 vond ik aardig. Maar ik dacht, ik weet niet of ik hem wil kopen. Maar goed, hij lag bij de Wiep. Dus ik dacht, neem hem daarmee. De Chroniek van Riona. Spreek ik het zo goed uit. Deze heb ik gewonnen bij Cavaletter Elfje. Die moet ik nog gaan lezen. Staat ook op de To Be R lijst van juli. Nieuw van John Boyle. Boyne, godsamme. Sorry, pardon. De jongen die zijn vader zocht. Beautiful Disaster, Dreaming Anastasia. Shadows Cast by Stars. Een body boost. Waar ik nog even mijn mening over moet gaan geven. Ik ben er een beetje huiver voor. Het kleurboek voor volwassenen op reis. Mijn e-reader. Thorn, deel 2. Waanzinnige plannen. Die heb ik ook al te lang in de kast staan om hier gelezen. De Wraak van de Wandelhoer. Oma Boef, Entries, Huwelijkscontract en Charmed Pocket 25 betoverende woorden, die ik nog niet had gelezen. Dat is dus de voorste plank. Mijn stapel boeken is net omgevallen, leuk. Achter staat een Final Cut Pro, dat is een filmbewerkingsprogramma boek van mijn vader geleend. Heart of Fairy Oracle van Brian Froud, dat is echt mijn favoriete, een van mijn favoriete illustrators. Zijn eerste zo'n orakelkaart dinges gemaakt, die heb ik nog steeds niet gebruikt. Rectus Journal, nog niet vol. Een mooie jonge vrouw, die heb ik dubbel. Moet ik nog een keertje aan iemand geven of iets dergelijks. Dan een trilogie dat mijn vriend meenam. Van het boek van de kringloopwinkel, waarvan hij zei: lees jij hem anders eerst, want jij leest toch veel sneller. Terwijl het niet echt eens misschien boeken zijn die ik leuk vind, dus hij staat meer in de kast. Promo boekje. Everlasting, want ik heb deel 5 nog niet. Destined, want ik heb de tussenliggende delen nog niet. Confessor van Terry Goodkind, ik heb de gelegen delen nog niet. Zelfs voor Fandom, de Wet van 9, de Zevende Wet. Eona, want ik vergat deel 1 mee te nemen. Daarnaast staat ook een
hoor, van promotieboekje. Demonenliefde. De Tovenaar kocht ik super cheap. Ik kast vast, maar ik weet nog niet wat ik ga van vinden. Awakened. Ook de tussendelen dus nog niet. Van het Huis voor de Nacht. Mythen en Legenden uit de Middeleeuwen. Dat wil ik echt heel graag lezen. Lijkt me super tof. Nederlandse Zagenboek. Haunted. Anastasia Forever. Ascent. Silence. De Dissidenten. Studieboekje. Werewolves. En Happy Co Beauty. Dat klinkt echt als een boek voor mij. Not. Maar goed. Weer een plankje lager. Dit zijn vooral mijn Spiriwiri boeken. Hier zie je hier magie en historische wijsheid en zo. Hekswijsheid. En er zitten ook boeken tussen als fairies en How to See Fairies en mythologie. Kelten. En ja, van alles en nog wat eigenlijk. En dan hier een aantal prentenboeken. Waarvan ik een aantal heb laten zien tijdens mijn illustratiefilmpje. Zoals, ja, een van Grim. Super tof boek. Wat tekenboeken. En graphic novels. En kunstboeken. Hieronder liggen mijn Anyways, Witches en IKEA gidsen, geloof ik. Naast de Moody's en de Flow. Ik heb er niet zoveel, want ik vind ze vrij duur. En ik lees eigenlijk minder tijdschriften dan boeken. En daarnaast staat heel zwaai mijn administratie en schoolwerk en zo. Nou, dat was kast 1 alweer. Dus tot de volgende keer bij kast 2.